Welkom bij de Magische Momenten podcast. Mijn naam is Dolly Heuveling van Beek en vandaag heb ik weer een helemaal nieuwe meditatie voor je. Eentje waar ik naar uit heb gekeken om op te nemen, omdat het zo'n fijne, mooie en diepe meditatie is. Wat we gaan doen, is we gaan een meditatie doen die werkt als hartopener. Het gebied van je hart is het gebied van de liefde. Het is letterlijk waar alles om draait in je leven, fysiek. Maar ook de liefde voor anderen, voor jezelf en voor het grotere geheel waar we deel van uitmaken, is voelbaar in je hart. Je hart is niet zomaar een orgaan. Het gebied van je hart is een gebied dat in connectie staat met gevoelens. Ook al zijn we ons daar niet altijd van bewust. En op het moment dat we ons verzetten tegen die gevoelens, dan moeten we ons hart sluiten. Dat is iets wat vaak symbolisch natuurlijk wordt gebruikt. De uitspraak van sluit je hart niet. Maar ook fysiek doen we dat. We doen dat bijvoorbeeld door onze schouders zo naar voren te trekken. Onze, als het ware, te beschermen voor de pijn of voor de emoties die opdreigen te komen. En deze houding van schouders voor overspanning in je nek, schouders en op je borst is een houding die we, als we hard werken achter de computer met veel spanning, ook vaak aannemen, waardoor we ons afsluiten voor ons gevoel. Nou, deze meditatie heeft een helende werking op het gebied van je hart en zorgt er ook voor dat je fysiek meer open gaat. Dat gaan we letterlijk doen door ons hartgebied meer te openen. Nou, zoals je van me gewend bent, begeleid ik je weer in deze meditatie. Dus zoek een fijne houding op. En deze meditatie die kun je zittend of liggend doen. Als je gaat liggen, dan lig je al wat meer met een geopend hartgebied, omdat je lekker kan rusten op de grond. Neem dat bewust waar, hoe je borst open is. Hoe je rust op de ondergrond en daarmee vanzelf een open houding aanneemt. En kijk of je daar nog wat dieper in kan ontspannen. Als je zit, kijk dan of je goed rechtop kan zitten. Niet overdreven of gespannen, maar gewoon in een mooie rechte houding. En zorg ervoor dat je schouders niet te veel naar voren hangen, maar dat je jezelf een beetje opent. Dus je schouders een tikkeltje naar achteren op een natuurlijke manier. Dus niet geforceerd, gewoon een mooie, open, ontspannen houding. En dan mag je beginnen met je aandacht te brengen naar je ademhaling. Kijk of je gedachten als die opkomen, dat je die gewoon kan zien. Maar dat die ook weer voorbij kunnen drijven. En breng dan je aandacht weer terug naar je ademhaling. En als je emoties voelt opwellen, of fysieke sensaties waarneemt, merk die dan gewoon op. Maar ga er niks over denken. Doe er niks mee. Een keer terug met je aandacht bij je ademhaling. En kijk of je, terwijl je met je aandacht zo bij je adem bent, of je helemaal onder kan dompelen in die stilte. En kijk of je contact kan maken met dat bewustzijn in jezelf dat alles waarneemt. Er is een aanwezigheid in jou. En die aanwezigheid, die neemt waar de emoties, de
fysieke sensaties, de gedachten. In de meditatie vallen we daar heel bewust mee samen, met die aanwezigheid in onszelf. Wat ik je dan wil vragen om te doen is om bij elke inademing je aandacht te brengen naar je borstgebied en dan met name het gebied van je hart. En bij elke uitademing mag je iets van spanning loslaten, iets dieper ontspannen, juist op dat gebied. Op onze hart en op onze borst houden we vaak veel spanning vast. We sluiten ons af. En nu breng je bij de inademing aandacht naar dat gebied. Neem je waar. En bij de uitademing ontspan je. Laat je iets van spanning van je hart afglijden. Het kan zijn dat je bij de inademing voelt dat er pijn is of druk. Zwaarte. Kijk dan of je bij de uitademing daar helemaal in kan ontspannen. Dus dan bij de inademing breng je aandacht juist naar dat pijnlijke of zware. Kijk of je daarin kan ontspannen. En bij de uitademing laat je dat rustig los. In aandacht naar dat gebied. Aandacht naar misschien de spanning. Of de pijn. Ontspan. En laat los op de uitademing. Dus bij de inademing breng je aandacht naar het gebied van je hart. Neem je waar. Als er pijn is of spanning, neem je dat waar. Je ontspant daarin. Bij de uitademing laat je los. Het is niet zo dat we dit aan het wegademen zijn. We ontspannen in wat er is en daarmee ontstaat ruimte voor release, om los te laten. Dus bij de inademing, aandacht naar het gebied van je hart. Je neemt waar. Volle aandacht, ontspanning. Bij de uitademing laat je los. Doe dat een paar keer op je eigen tempo. Neem waar. En laat los. En neem waar misschien nog een laagje dieper. En laat los. Onderdruk niks. Probeer niks weg te ademen. Wees je simpelweg gewaar van het gevoel op je borst, rond je hart. Geef het alle ruimte en laat de spanning dan een beetje los.
Het zou heel goed kunnen dat je nu je meer gewaar wordt van emoties, dat die meer ruimte krijgen, dat je daar meer bewust van wordt. Het kan ook zijn dat er spanningen in je lichaam duidelijker naar voren komen, misschien in je schouders, van je nek of op je buik. En als je daar bewust van wordt, dan mag je dat gewoon alle ruimte geven. Laat dat toe. Adem door, zet niks vast. Ga weer naar je hart en zorg ervoor dat dat open blijft. De pijn die kun je aan, de emoties die kun je aan, die kun je dragen. Die kunnen jou ook weer loslaten als je open bent en open blijft. En als je je afsluit, dan sluit je die pijn en die emoties als het ware op in jezelf. En als je je opent, komt de ruimte voor release, ontlading, het loslaten. Iets wat jij niet heel bewust zelf doet, maar wat er gebeurt in die space van bewustzijn, van openstaan. Dus adem lekker door, hou je hart open. Misschien voel je dat je hart meer ontspant en daardoor ook meer kan openen. En dat je borst zich meer opent. Misschien voelt het kwetsbaar. Hoe meer je daarin kan ontspannen, hoe meer je ook de kracht ervan kan voelen. Wat je nu kan doen, is je voorstellen dat je als het ware door je hart heen ademt. Dus je blijft gewoon lekker rustig ademhalen. Je hoeft niks te veranderen aan je ademhaling. Gewoon op de natuurlijke manier, zoals je nu in en uit je lichaam beweegt. Terwijl je voorstelt dat je hart open en tegelijk ook vol is, vol liefde, vol aanwezigheid. En als je door je hart heen ademt, je dat voorstelt, dan kun je voelen hoe open je bent. En als je zo open bent, dan kunnen ervaringen en emoties voelbaar zijn in jou. Als je zo open bent en zo connected met je hart, dan kunnen die emoties en die pijn ook door jou heen bewegen. Ze komen in je bewustzijn. En ze bewegen zo door je heen. Ze laten je los. Zo simpel kan het zijn. Ze blijven even zo bij die ademhaling. Ademhaling door je hart. Terwijl je goed blijft voelen. Je lichaam. Je ademhaling. Misschien spanning of pijn. En terwijl je zo door je hart ademt, voel je hoe je open staat. En hoe pijn misschien even verdiept, maar dan ook weer door je heen beweegt. En bij de ontspanning laat je ook los.
Adem nog even lekker zo door. Dan gaan we richting het einde van deze meditatie. Wat je kan doen, is je hand op je hart leggen. En doorademen. En als je hand zo op je hart ligt, dan kun je misschien de warmte van je hand voelen. En ook de aanwezigheid van je hand. En daarmee van jezelf. Neem waar hoe het is om zo dichtbij te zijn. Bij jezelf, bij je hart. En de liefde te voelen die in jou huist. Eindeloze bron. En zolang die open staat, zolang jij daarmee verbonden bent, kan de liefde stromen voor jezelf en ook overvloedig voor iedereen in je leven. Adem nog even door. Als je wil kun je even lekker diep inademen door je neus en uitademen door je mond, loslaten. Inademen door je neus, lekker diep. En ook helemaal uitademen. Nog één keer heel diep in door je neus. En helemaal uit door je mond. En dan ga je weer door op je normale ademhaling. Kun je je hand weer van je hart afhalen. Even navoelen. Op je eigen tempo kun je je ogen dan weer openen. En dan is dit het einde van deze meditatie. Ik hoop dat je ervan hebt genoten. Laat het me weten met een like op deze meditatie. Natuurlijk kun je ook een review achterlaten op de Apple Podcast app. Ik wil je hartelijk bedanken voor het meedoen. En ik zie je heel graag weer bij een volgende meditatie in de Magische Momenten podcast.